Ik kwam deze plaat afgelopen zaterdag tegen in een playlist op Spotify. Maar is het ook de juiste plaat voor onder andere het programma De Bachelorette? Dit is niet toeval, maar goedemiddag Joey. Goedemiddag. Vind je het een toepasselijke plaat? Ja, op zich wel, toch? Ja, ik vond het ook al. I got the feeling. Ja, jij bent deelnemer van De Bachelorette. Ja. Eén van de. Ja. En wat ik me afvraag, wanneer kom je op het idee van oké, ik ga deelnemen aan dit programma? Nou ja, dat kwam eigenlijk, mijn beste vriend die had me op een bericht op Facebook had hij me erin getagd. Zo van, geef je daarvoor op. Nou ja, ik was er eerst wel een beetje sceptisch erover, zo van, weet je, moet je een programma mee gaan meedoen en zo. Maar toen had ik me toch een beetje op in verdiept en ja, toen zag ik eigenlijk dat het wel best een mooi programma is. Dus ja, gewoon stoute schoenen aangetrokken en gewoon opgegeven. Maar dan krijg je dus in één keer te horen dat je naar de casting mag en dan gaat het hele balletje in één keer rollen. Dus ja, dat was heel onwerkelijk in het begin, maar ja, uiteindelijk wel heel leuk natuurlijk. Dus in principe is het met een geintje begonnen, maar ja, dan sta je er toch. Ja, in principe wel, ja. Kun je ons meenemen naar zo'n castingdag? Daar ben ik heel benieuwd naar hoe dat uitziet. Ik mag er denk ik niet te veel over vertellen, maar ik werd op de eerste dag zeg maar gebeld en ja, dan gaan ze gewoon vragen stellen en willen ze een beetje weten wie je bent natuurlijk. Toen moest ik een filmpje van mezelf maken om een beetje voor te stellen. Daarna belden ze me meteen al terug dat ik naar Amsterdam moest komen. Ja, daar hebben we dan ook wat dingen besproken en zo. Uiteindelijk werd dan RTL voorgelegd en toen kreeg ik een telefoontje dat ik mijn contract kon komen tekenen. En dat heb je eigenlijk dan getekend zonder twijfel, neem ik aan. Nee, ja, ik had er absoluut geen twijfel meer over. Nee, dus dan dacht ik heb stap A gezet en dan doe ik ook 2. Ja, nee, sowieso. Ja, het is toch wel een bepaalde kans wat je niet mag laten schieten, vind ik. Dus dat maak je niet zomaar nog een keer mee. Dus. Nee. Vroeger ben jij gepest omdat je wat flinker was? Ja, dat klopt. Hoe heb je het roer omgegooid in de loop van de jaren? Nou ja, ik was vroeger natuurlijk wat flinker en ja, ik was gewoon totaal niet gelukkig met hoe ik eruit zag. Dan kom je op een gegeven moment op een punt van, ja, ik moet er toch een keer wat aan gaan doen. Toen ben ik op een gegeven moment gewoon begonnen met sporten, wat gezonder eten en dat soort dingen. En ja, dan zie je toch dat het steeds beter gaat. En uiteindelijk ook een personal trainer in de hand genomen en met hem eigenlijk samen stappen gaan zetten. En ja, uiteindelijk zelfs bodybuilding wedstrijden gaan doen. Dus het is een hele omslag, maar ik voel mezelf gewoon wel veel beter en veel gelukkiger met hoe ik nu ben. Dus tegenover vroeger is het wel een stuk beter. Daar wil je denk ik ook niet meer aan terugdenken aan die tijd. Of juist wel, omdat je toch wel de foto ook op Insta gepost hebt. Of laat je dan toch zien hoe je verleden was? Ja, precies. Ik kijk er nog steeds wel gewoon naar terug, omdat ik gewoon weet dan waar ik vandaan kom en dat ik heel trots mag zijn op wat ik tot nu toe bereikt heb. Dus. Dat zeker, en ik denk dat je daarmee ook een voorbeeld kan zijn voor andere mensen. Wat belangrijk is om natuurlijk die succesmomenten en je doelen te stellen en ja, niet jezelf naar beneden te halen, want daar heb je helemaal niks aan. Maar juist te kijken van oké, wat lukt mij wel? Ja, precies. Heel veel verleiders van Gabri. Was jij de eerste jaar een kus gaf? Ja, ik was de allereerste, ja. Dus die had ik al in de pocket. Maar nee, ja, het was gewoon, het moment was gewoon daar. Dus dat moment heb ik ook zeker benut. Neem ons mee. Hoe voelde dat? Een goed gevoel? Kijk, we hadden natuurlijk al een beetje een bepaalde connectie en band opgebouwd ondertussen na een hele leuke safari date. En ja, toen de volgende keer eigenlijk dat we elkaar zagen, we hadden op de eerste date hadden we al een bepaald gevoel bij elkaar van oké, weet je, dat het momentje er was om te zoenen. Maar dat heb ik eigenlijk persoonlijk bewust eigenlijk niet gedaan, omdat ik zoiets had van ja, anders ga je het misschien verwarren met lust of zo. En ja, bij de tweede date dan kwam het eigenlijk weer datzelfde gevoel erbij. En het voelde gewoon goed en dan ben ik er gewoon voor gegaan. En ja, zij vonden het ook gewoon fijn. Dus het voelde gewoon heel goed op dat moment allemaal. Een stukje chemie op dat moment. Ja, heel zeker.
Jullie hebben met de groep jongens zelf de tatoeage laten zetten. Ja, dat klopt. En heeft dat een speciale betekenis, die tatoeage? Ja, natuurlijk. We hebben met z'n allen een roos laten zetten. En ja, de roos die staat toch als symbool voor het programma. Met eigenlijk de rozenceremonies wat elke keer is. Ja, wat ook iemand naar huis toe wordt gestuurd. Dus ja, dat heeft dan natuurlijk sowieso al een betekenis. Maar het is voor mij persoonlijk en ik denk ook voor een hoop andere jongens gewoon het hele avontuur wat we daar hebben meegemaakt. En ook de vriendschappen wat we gesloten hebben met elkaar. Ja, dat is gewoon een heel mooi aandenken. Ja, want je krijgt ook met andere deelnemers natuurlijk een klik. Je bent langer bij elkaar en... Ja, je zit met z'n allen gewoon eigenlijk 24 uur per dag bijna in het huis samen. Ja, je hebt geen telefoon, je hebt niks anders eigenlijk om te doen. Dus je gaat gewoon met elkaar praten en ja, dan bouw je gewoon een hele leuke band op met elkaar. Eigenlijk wel een mooie tijd, hè, als je het zo pakt. Ja. Gewoon als het nu eens in de realiteit ook komt. Nou. Mensen wat meer de telefoon wegleggen en gewoon eens even lekker babbelen met elkaar. Ja, het is tegenwoordig is het natuurlijk heel erg gewoon allemaal dat iedereen op zijn telefoon zit. Maar ja, inderdaad, als je telefoon wat vaker zou wegleggen, dan zou je denk ik misschien wel erachter komen dat sommige mensen heel interessant kunnen zijn. Als mensen het programma nog niet kennen of ze willen het programma gaan bekijken, waar kunnen ze het allemaal vinden? Het programma is alleen te zien op Videoland en er komt iedere woensdag een nieuwe aflevering. We zijn ondertussen al aflevering 8 voorbij, dus volgende week komt aflevering 9. Dus ja, mocht iemand nog willen kijken, schaf even Videoland aan als je het nog niet hebt en dan iedere woensdag komt een nieuwe aflevering. Ja, en voor een klein bedrag per maand, wat ik wel eens begrepen heb. Dus ja, dus, volgens mij krijg je 2 weken gratis en daarna is het €9 per maand. Maar het belangrijkste is, je zit er nog steeds in. Ik zit er nog steeds in. Je bent nog steeds in de race, dus dat is misschien wel het allerbelangrijkste. Limburgs trots. Ja, zeker. Ik heb Limburg goed op de kaart gezet, denk ik. Dat zeer zeker. Joey, bedankt voor dit interview. Ja, graag gedaan. En we wensen jou het allerbeste. Dankjewel. En wie weet hoe het afloopt. Ja, we gaan het zien, hè? Dat gaan we zeker zien. Bedankt. Ja, graag gedaan. Tot ziens.